aan de manier waarop mensen goed zeggen, kun je vaak prima afleiden hoe het daadwerkelijk met ze gaat. Mensen zijn de gastheer van hun wil. Wat er zo mooi is aan de Mona Lisa, het toont ons de verheerlijkheidsgezindheid van de mens. Wie geen enkele oplossing schuwt, kent geen problemen. Zo is overbevissen dé oplossing voor de stijgende zeespiegel. Liever een lief klein vuistje in de morgen stond, dan een vuig vuil vuistje in je ochtend komt. Zelfvernietigende opoffering gevraagd. Wie voor het hoge doel wordt geboren, door het leven wordt beklaagd, gaat aan dit doel verloren, maar wordt in de hemel wel bemaagd. Men had niet verwacht dat de schrijver zich er zo voorspelbaar vanaf zou maken. Als we erin slagen robots menselijk te maken, hebben we slechts aangetoond dat mensen net robots zijn. Je kunt er onmogelijk van overtuigd zijn dat stelligheid niet goed is. Mega-alwas, ze gaan je bedwingen. Ze gaan je verdrinken, om je vervolgens afgedroogd in keukenkastjes op te baren. De maatschappij is niet uitgerust op langslapers. De meeste wekkers kunnen slechts 24 uur vooruit worden gezet. Het is merkwaardig dat juist de aardrijkskunde-leraren vaak zo wereldvreemd zijn. Verliefdheid is het accepteren van de tekortkomingen van de ander. Moeders hebben geen tekortkomingen. Om deze reden kun je dus niet verliefd worden op je eigen moeder. Als elke zaadcel een ziel heeft, is de moeder een soort van massagraf. Wie meedoet aan de loterij met als belofte al het gewonnen geld aan de buren te geven, zal keer op keer blij zijn niets te hebben gewonnen. Men dient goed op te letten bij de natuurkundelessen, want anders gaat men dezelfde fout maken als Hitler toen der tijd. Wie kelderisolatie koopt tegen hoogfrequente kinderstemmen, zal ook iets aan het laagfrequente mannengeheig moeten doen. Schrijnende pennen schrijven: help, ik ben een pen. Pennen die schrijven dat ze potlood zijn, hebben een persoonlijkheidsstoornis. Pennen die over inktvissen dromen, willen graag zelfvoorzienend zijn. Pennen met natte dromen lekken inkt. Wie van het zaaien geniet, zal meer oogsten.